Lenteland ontwikkelt regeneratieve gemeenschapsboerderijen als oplossing voor de grote problemen die op ons afkomen. We zijn nu sinds 1970 68% van het gewervelde leven kwijt in 1 generatie tijd. Dat is echt ongehoord. We kunnen mensen voeden en tegelijkertijd de natuur herstellen door de bodem en de biodiversiteit te beschermen tegen de uitputting die ons economisch systeem veroorzaakt. We zijn nu echt aan de grens gekomen, want het klimaat en de biodiversiteit beginnen terug te praten. We willen weerbaar zijn tegen de stijgende prijzen van grond en voedsel als gevolg van tekorten, klimaatverandering en financiële speculatie. We willen onze eigen boontjes doppen en samen ontdekken dat het ook anders kan. Als consument eet je daarmee gewoon je omgeving mooi. Fantastisch, je ziet hier de... Wij willen weer aarde op een stuk grond, het bodemleven herstellen, daar gezond voedsel optelen en ons verbinden met de boer die dat voor ons maakt. Ik ben ervan overtuigd dat regeneratieve boerderijen het antwoord zijn op veel grote problemen. En daarom steek ik mijn hele hebben en houden in Lenteland. Een Lentelandboerderij is tussen de 10 en 20 hectare groot en ligt op een fijne plek, dicht bij een woonkern. Er staat altijd minstens 1 woning voor de boeren die er aan de slag gaan en hij ligt ruim boven zeeniveau. Want we denken 7 generaties, ongeveer 200 jaar vooruit. Op de meeste boerderijen vind je een intensieve groentetuin, waar gezinnen uit de buurt een abonnement op hebben. Ze komen zelf oogsten of ze krijgen kant-en-klare pakketten. Er groeien bomen met allerlei soorten fruit en noten, naast struiken met bessen en allerlei andere gewassen. Heel divers, maar wel netjes in rijen, zodat er efficiënt geoogst kan worden en we een winstgevend bedrijf opbouwen. Er kan een boerderijwinkel zijn en misschien zelfs een restaurant, overnachtingsmogelijkheden of ruimte voor bijeenkomsten. De gemeenschap helpt mee en komt er samen. Voor elke boerderij richten we een aparte coöperatie op. Die wordt bestuurd door de boeren en door Stichting Lenteland. De coöperatie wordt eigenaar van de grond en gebouwen en gaat onder leiding van de boeren ook de boerderij runnen. Lenteland leent de coöperatie genoeg geld om alles te kunnen kopen en op te starten en nodigt vervolgens mensen uit de omgeving uit om certificaten te kopen. Zo worden ze mede-eigenaar van de hele boerderij en daarmee is hun investering ook gelijk veilig, want grond en gebouwen worden niet snel minder waard. Van de opbrengst van de certificaten worden de leningen afgelost, zodat Stichting Lenteland ergens anders de volgende boerderij kan opstarten. En zo verbinden we grond, voedsel, boeren en mensen weer met elkaar. Zo bouwen we samen aan een toekomstbestendig voedselsysteem op gemeenschappelijk beheerde grond, waar niet alleen de mens, maar ook de natuur tot bloei komt. We kunnen dit natuurlijk niet alleen en dat willen we ook niet. Er zijn allerlei manieren waarop jij kunt helpen om in 10 jaar 100 boerderijen te ontwikkelen.